daar komt hij aan. Kim, rare dingen doen. Hé, hey, wat doet hij nou? Dat is natuurlijk niet de bedoeling. Heb hij voor mij een identiteitsbewijs, die andere bestuurder? Ik heb zijn kenteken gezien. Niet echt. Wow, shit, waarom... Oh, die van heel groot wapen. Politie, stoppen. We zijn uit de volging negeren, stopteken. Hallo mensen, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is GTA 5 LSP die je van Amor. Vandaag gepot met Kim. En Kim gaat meteen de straat op naar een poging tot verkrachting. Iets verderop hier. Prio 2 nog wel. Ik weet niet waarom. Code 2 is natuurlijk iets anders in Amerika dan in Nederland. Dus ik kan niet letterlijk, neem ik aan, van code 2 prio 2 maken en van code 3 prio 1. Ja, dat zit allemaal net iets anders. Dan loopt er hier eentje wel zonder al te veel kleding over straat. Hoi mevrouw, gaat alles goed? Agent, help me. Een man probeerde me naar zijn auto te trekken en me te verkrachten. Heb je enkele informatie over, over deze persoon? Ja, hij reed in een witte orakel met nummerplaat. Dat startte met 5-6 mama. Oké, ik zal hem proberen te vinden. Ben jij gewond? Nee, ik wil gewoon naar huis. Kun je een taxi voor me bellen? Ja, dat kan ik. 0.0. Er komt nu een taxi en dan gaan we meteen die verdachte zoeken. De taxi die rijdt hier nu ergens. Oh. Nou, dat heb ik goed opgelost. Hoef ik nauwelijks iets te bleuren. In ieder geval, OC. 12-1, ik heb hier eenmaal een kentekentje voor je, of in ieder geval een witte orakel, start met 5-6, begin met de 5-6 mama, en die willen wij graag aantreffen natuurlijk, dus of die even in de ANPR kamer of zo kan worden gezet, dat zou fijn zijn. Wachten we nu even af en als het goed is komt zo meteen wel de melding binnen. Of in ieder geval de locatie en zo. Nou, dat is ook niet helemaal normaal van de taxi natuurlijk. Maar goed. We gaan hier uitkijken naar het voertuig, mogelijk dat hij hier al langs rijdt. Ik weet niet hoe een orakel eruit ziet. Oké, die is er snel op gegaan. Stap ze nou hier opeens uit, moet ik weer gaan opletten tot ik er niet. Oké. Oeh, dit gaat een lange worden denk ik. Het voertuig is dus aangetroffen en die zit al op de snelweg en die is al snelheid aan het maken. Nu hebben we dit gezeik hier weer dat ik hier tussen moet en dat hier alles volle snelheid rijdt. En ik moet er toch even tussen mensen. Oh shit, ja helemaal fout dit weer. Mijn linkerbaan en even mijn blauw erop. Oké, je gaat zo te zien ook daadwerkelijk rechtdoor de snelweg dus nog verder mee. Of over.
Ja, stop en volgen gaat steeds aan tijdens als je blauw aanzet. Een klein foutje die blijkbaar in de ILS-file zit bij mij. Moet ik even aanpassen natuurlijk. We zijn het voertuig aan het naderen. Hij zou hier zo mogelijk links rijden. Maar ook toen de Zulu erboven hangt, want ik heb wel een hele exacte locatie steeds. We rijden nu parallel. Oftewel, hij rijdt hier nu linksonder, maar gezien wij sneller kunnen rijden op de snelweg, ga ik hem hier tegemoet komen. Daar komt hij aan. Ja, dan moeten we eens nog achter hem gaan rijden om een stopteken te geven. Dat je net zo nu even daar kunnen blijven staan, toch? Goedendag. Voor mij een identiteitskaart en het liefst een rijbewijs dan meteen. Waar kwam je zojuist vandaan? Dat gaat je niks aan, zegt hij. Liggen de kleren op de passagiersstoel? Ja, blijkbaar wel. Ik kan het zelf niet zien, maar dat is wel een vraag. Waarom liggen de kleren op de passagiersstoel? Dat is de BH van mijn vriendin, oké. En voor de verdere vraag, blijkbaar op de achterstoel ligt een gescheurde kleding. Of ja, kleding die met geweld is afgetrokken, zeg maar. Een heel raar antwoord. Maar even voor mij uitstappen. Je gaat geen rare dingen doen, want dan gaat Kim rare dingen doen. Nee, wat doet hij nou? Laat de wapen vallen. Laat vallen. Handen omhoog houden. Kom op. Laat vallen. Je gaat niet op mij richten. Kom op, ik blijf schieten hoor. Ja, zo. Nu hebben jullie ook eens je zin. Of ja, niet echt je zin, maar iemand zei me dat ik maar eens gewoon één keer moest schieten en dan kijken hoe die erop reageerde. Nou goed, bij deze heb ik dat gedaan. Nu zie je wat er dus gebeurt. Hij blijft gewoon schieten en uiteindelijk ben ik bijna dood. Dus dit is terugkomend op het op de video van een langere tijd terug, waarin ik vermeldde tot als iemand mij dan op mij begint te schieten, tot mensen het raar vonden dat ik terugschoot en meteen hem doodde. En nu snappen jullie waarom ik meteen ook een heel magazijn bijna leeg. Want ik kan je zeggen, die gaat niet na één kogel in zijn been, gaat hij niet zeggen van oh sorry, ik zal niet meer schieten. En wel met gevolg dat ik bijna dood ben. Ik ga een ambulance deze kant op laten komen, puur voor mij en voor het slachtoffer. Die gaat redelijk van ver moeten komen, dus die gaan we wel even dichterbij spannen door middel van deze knop. Rijdt u alsjeblieft prio 1. Nu staat hij geloof ik ergens in een dak ofzo. Oh, het gaat helemaal fout dit. Dankjewel lief schat. Ja, nu kan ik natuurlijk chansen met die mannen, want nu ben ik een vrouw hè. Hey. Deze melding is ten einde. Goed werk. Dankjewel. Begrafenis ondernemer, jij mag weer terug hoor. Ja, of nu blijft hij natuurlijk staan, want die dacht, Kim zit mij met de chansen. Dan kan ik ook wel even met haar gaan praten, maar geen interesse. Oeh, jullie gaan hier dit absoluut niet doen. Jullie gaan daar blijven staan. Ik ben bij de stoppen. Dit gaan we niet doen. Hey, hey, stop eens even, Hey, stoppen. Hier komen, jij komen, staan blijven. Hey. Waarom was je een beetje aan het racen en een middelvinger aan het opsteken? Dat is natuurlijk niet de bedoeling. Heb je van mij een identiteitsbewijs, die andere bestuurder? Ik heb zijn kenteken gezien. Niet echt. Wow, shit, waarom doe je dat nou? Waarom doe jij dat ook al? Wat? Waarom? Ja, maar meteen een foto van hem inderdaad. Goeiedag, schotel, hé. Oh, die ambi zijn er meteen. Ja, laten we dan maar meteen
Ah nee, die rijdt er door. Ik vind het een bijzondere zaak dit. Je rijdt door een brancard heen, beste meneer, zonder kenteken. Hé, hey, die is voor mij. Wat was het nou? Wat gebeurde er nou? Is dat, oh shit. Nou, nu vertrouw ik deze mensen niet meer. Maar, wat er dus was... Nou, ik ga nog even mee laten rijden, even naar een betere locatie. Ik zag twee auto's. Twee auto's op me af komen rijden, naast elkaar, waar dat hier niet kan. Ja, met je stomme SUV, laat gewoon die Audi even langs. Kneus. Ik zag ze op elkaar afrijden, ik zag een middelvinger vanuit de Audi S5 of S7 of wat was het komen. En vervolgens nou, wil ik die meneer even aanspreken en die trekt meteen een vuurwapen. Ja, dat is geen kenteken hier. Goedendag mevrouw. Ja, heel vaag. Ik weet niet wat met de kenteken aan de hand is. Ik weet het wel, maar goed, qua roleplay heeft ze gewoon geen kenteken. Goedendag. Waar gaan we rijden, wessie? Ga maar even aantrekken in het systeem, mevrouw. Oké, okay, goed. Hey, even kijken. Dat kan natuurlijk niet vragen. En ik kan er ook geen bekeuring voor geven. Dus we zullen maar gewoon een license doen. En dan wordt voertuig in beslag genomen. Ja, dat lijkt me maar even de beste optie. Ik wil schoten. Ik wil schoten. Ik wil schoten. Ik wil zeer zeker schoten. Mevrouw, mag ik bij deze niet verder rijden? Ik wilde nu in de auto blijven zitten. Ik ga even afwachten wat hier aan de hand is. Ik kom niet zomaar afgerend. Maar ik wil nog steeds schoten. Wat rent hier? Oh, een Evels. Wow. Zo. Oh, die heeft een heel groot wapen. Politie, stoppen. Dekking zoek. Oh, kut! Sorry, die wil ik echt graag pakken. Maar ik dacht, ik moet ook assistentie erbij roepen. Maar ik had ook moeten schieten. Ik had gewoon dodelijk vuur meteen moeten toepassen. Bam, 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 bam. Maar ja, dan hadden we net weer dat onderwerp wat we net wel hadden. Maar ik dacht ook, ik moet collega's erbij hebben. Dus ik bam, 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 bam. En toen schoot hij met die sniper. En dat was best wel een grote sniper. En ja, dat was gewoon het einde van Kip. En alle collega's die komen hier nu met z'n allen aangereden, hoor ik. Maar goed, wij gaan gewoon verder. Kijk eens, we zijn meteen weer terug in de stad. En we leven weer. Ja, het is niet altijd... leven is niet een al succes. Het kan ook wel eens tegenslagen hebben. Oh, we hebben groen. Een bericht voor alle wagens. Een bericht voor alle wagens. Gestolen voertuig. Shit. Die komt hier nu ook langs gereden. Rijdt alsjeblieft prio 1. Prio 1, diefstal van een voertuig en het voertuig rijdt er inmiddels vandoor. Zit al in de achtervolging zo te zien. Ik weet niet of de collega's bij zitten. Laagstaande zon, redelijk gevaarlijk. Het voertuig gaat vandoor. Een hond, hallo hond. Achtervolging negeren, stopteken mogelijk, gestolen voertuig graag, lopbosjes erbij. Eén collega vraagt om assistentie. Hey, een Audi. Rijdt alsjeblieft prio 1. Ondanks dat Audi van landelijke eenheid is, oftewel verkeerspolitie ook wel, en dus eigenlijk leidend is, blijf ik leidend, want jij... Jullie kennen het inmiddels wel. Nee, dit gaat niet werken. Op het moment dat de collega's... Hey joh! Dat collega's mij inhalen en ik dus achter hun blijf rijden... Gaan ze zeg maar opeens weer snelheid inhouden, vlak voor mij.
voordeel van zo'n busje is wel dat je gewoon lekker wat stoeprandjes harder kunt nemen. Dat kan ook wel met Touran in GTA natuurlijk. Maar als je over realisme praat, kun je met een busje makkelijker hier zo overheen rijden dan met een Touran of een Audi. En nu ben je van mij. Uitstappen, hier komen, je kunt geen kant op en ik heb een taser en die wil ik best wel gebruiken. Omhoog, handen omhoog. Op je knieën en liggen. Geen rare bewegingen maken. Er zit nog iemand in het voertuig. Nee, toch niet. Waarom zie ik dan twee rode bolletjes? Luister, dus ik ga je boeien. Ik heb nog steeds een taser op je bakken staan. En mijn collega ook. Vrouwenteam, vrouwenpower. Jee, we hebben een Audi gesloopt. En een T5 half. Yeah, let's go. Schijntransportje deze kant. Ik ga je fouilleren. Heb je wapens bij ofzo? Drugs? Andere dingen? Is je oude? Hier? Dat is verhoord. Hij blijft staan je. Hé, blijf staan je. Een takelwagen. Takelwagen. Ik krijg een takelwagen voor dit ding. Hé, doe het allemaal even rustig. Hier stond ik een auto, hè? Of ligt dat nou aan mij? Ik zag iets verdwijnen. Ik weet alleen niet wat. Joejoe, oi oi. Oh, die Audi gaat hem ploffen, denk ik. Maar, not my problem. Oh, die wordt gezocht voor een inbraak. Oh, sorry mevrouw, ik zag u iets te laat. Rechts vrij. Yo, gespot. Hier even opletten, links niet vrij. Laat links maar rijden, links wel vrij. Rechts, die stopt voor mij, topje man. En laatste melding voor vandaag. Dat is iemand die wordt gezocht. Ja, je rijdt een soortje uit het jaar. Ja, die heeft natuurlijk wel officieel voorrang. Weet je, als je rijbewijs hebt, dan snap je ook wel tot bepaalde plekken zijn. En nu zeg ik niet dat ik hier voorrang had moeten krijgen. Maar wat ik wel probeer te zeggen is tot er bepaalde wegen zijn waar rechts dan wel voorrang heeft. En dat snap je waarschijnlijk alleen, ja, je snapt, nu zegt iedereen, dat snap ik ook wel en ik heb geen rijbewijs, maar snap je ook wel, vooral als je een rijbewijs hebt, dat er soms wel een plek is, zoals hier bijvoorbeeld, hier rechts misschien, nee, dat is weer een kut voorbeeld, sorry. Ondanks dat rechts voorrang heeft, is het soms wel eens handiger dat je zegt van rij maar. En ik heb hier in de straat een voorbeeld van, want stel nou, dan komt een auto van rechts, daarvoor moet je stoppen. Maar het gevolg is wel, als je auto dus van rechts naar jouw kant wilt komen, dus voor hem is dat naar links, dan staat die hele weg geblokkeerd omdat ik daar nog sta te wachten. Dus ondanks dat rechts voorrang heeft, zal rechts in 9 van de 10 gevallen zeggen, kom maar, want anders kom ik toch niet in die straat. Dat was daar ook wel een beetje. Die had best wel even mij voor mogen laten gaan. Zo, je loopt op breed, Kim. Moet je niet doen. Goedendag. We rijden van rijbewijs in. Ik wil even dat je de motor uitzet. Oh, dat is weer... Waarom schiet iedereen fucking op Kim vandaag? Dat is een taser. Jezus Christus, hé. Ik heb een hele magazijn gelegd, nu boeit het me niks, maar tot ik eigenlijk maar één kogel had moeten lozen om te kijken wat het effect van die kogel was. Kim is boos. Oftewel, ik ben boos. Zo je ziet dat hier eigenlijk weer een kat of een hond loopt over straat die ik weer omver rij. Want dat willen we natuurlijk niet hebben. Dieren kunnen hier niks aan doen tot Kim boos is. Maar deze mevrouw wel. Jongen, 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 waarom blokkeert iedereen mij toch vandaag? En waarom schiet iedereen op mij vandaag? Waarom rij ik zo vandaag? Omdat ik een vrouw ben. Oh shit, nee, grapje, grapje. Vrouwen kunnen ook rijden hoor. Zeker weten van wel. Maar dit zijn geloof ik gewoon aanslagen op Kim. Je kunt het wel aanslagen noemen. Toch? Een aanslag hoeft niet altijd te zijn wat we denken tot een aanslag is. Of hoe we het
denken als je denkt aan Parijs en Brussel en zo. Uitstappen, kom op. Uitstappen nu, handen omhoog. Liggen. Oké, niet liggen. Zo, lekker bezig, pik, verdiend. Nu gaat ze weer opstaan. Op knieën, heel goed. Jij schoot op mij, jij schoot op mij. Hé, luister, je bent aangehouden. Geen rare dingen doen. Waarschijnlijk onder invloed, zo te zien. Het zijn naald, naald marks, needle marks. Ja, dat is dus de dingen die duiden erop dat ze drugs injecteerden. Of in ieder geval iets injecteerden in de arm. En dat kan bijna alleen maar drugs zijn. Tenzij je net hebt laten bloed prikken ofzo. Maar ja, hè. Waar is dat vuurwapen, beste mevrouw? Want die zet het even uit. Die pak binnenkort ook weer eens. Dat is mooi. Of ik ga nog iets anders proberen. Probeer te fixen. Maar ik weet oprecht niet waar die auto vandaan komt. Maar ik vind hem heel vet. Maar ik zal proberen te fixen. Een paar dingen navragen bij mensen van hey, hoe kom je in die auto? Kan ik die ook krijgen? Zo ja, dan zien jullie die wel bij de Camar. En zo nee, dan zien jullie die. Ik ga nu meteen eens appen. Want we gaan de video beëindigen zoals ik had gezegd. Laatste melding duurde wat langer misschien dan verwacht. Nee, eigenlijk niet. Ik denk dat we een mooie video rond hebben. Ik begon rond half en het is nu half zes en het is nu zes uur. Ik denk dat we wel weer een mooi videootje rond hebben. Ik jullie bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie een leuke video vonden. En ik zie jullie graag over een paar dagen bij een nieuwe video. Wat het gaat zijn, dat weet ik nog niet. Misschien niet meteen Camar. Ook weer eens wat afwisseling. Misschien wat een roleplay. Misschien dat soort zaken allemaal. Jullie zien het vanzelf wel. Tot dan. Doei.